Hallo, welkom bij KikkeTV. Vandaag drinken we een zwarte koffie met karamel. Daar kikken je van op. Om 2:15 s'nachts. Vooruit, hè? Oh, hij gaat. Hey. Ja, Schiphol. Met Jochem. Ja, Jochem. met Sterk natuurlijk. Ja, ik ben hier, ja. Niet die hoort er ook bij, maar die is in slaap gevallen op de wc. Ja. We zijn hier nu vanaf is kwart voor 12 en het is nu 5 uur. Ja, precies. Ja, precies 5 uur. Ja, Precies dus, 5 uur. prima. Dus ik ga zo even inchecken, denk ik. Ja. 1, 2, 3. Hoe zijn we nu? Zwitserland. Zwitserland. En waar gaan we naartoe dan? We gaan nu naar Istanbul. Naar Istanbul. Weet je wie nog meer zijn? Ja, die Roemeense meisje. Die Roemeense. Ja. En jongen. En jongen. Hi! Hello! Ik guess the flight, yay! Ik ben Alexandra. Bianca. Ik kom uit Roemenië. Roemenië. Nou, we zijn aangekomen in Turkije. Lange vliegreis gehad, maar was wel leuk. En nu gaan we lekker in ons hotel slapen. Slaap lekker en Lier kiezen. Welterusten. Wel te rusten.